In november 2016 zagen we de Jerry Hormone Ego Trip voor het eerst. Kort daarna tijdens Eurosonic Noorderslag voor de tweede keer. En de derde keer hier in het Blue Collar Theater bij de 2 meter sessie. De Jerry Hormone Ego Trip. Hij zou boeken schrijven trouwens. Jeroen heet hij bij geboorte, maar oké, Jerry klinkt beter in de rockmuziek. Is een mooie combinatie van spitsvondigheid, een beetje zwartgalligheid, frisse Rotterdamse humor. Kortom, uniek dus. Ben jij als de liedjes? Ja, blij gemoed, maar met zwarte randje? Ja, zeker. Ik doe mij zeer vrolijk voor, maar ondertussen is het natuurlijk kommer en kwel in mijn koppie. Het is toch zo? Het idee was dat als ik hun wat vroeg, dat ze allemaal heel hard naar gingen knikken. Ja, zeker. Goed zo, jongens. Je schrijft boeken en je schrijft muziek. Wat is moeilijker? Boeken is moeilijker, omdat dat muziek is. Melodietjes die vallen een soort van in je hoofd. Boek, daar moet je voor gaan zitten en dan moet je het verhaal verzinnen. Natuurlijk zitten daar ook wel kleine cadeautjes van je onderbewustzijn in. Dat je opeens, dat je al denkt dat je associaties hebt en zo. Maar het is gewoon harder werken. Het is gewoon zitten en voortploeteren. Je kan het verhaal al in je hoofd hebben, maar je moet het wel van A tot Z moet je het nog helemaal uitwerken. En er staat niemand voor je te klappen. Goed zo, Sherry, goed zo. Lekker aan het schrijven. Dat doet niemand. Je bent echt de band van de gekke geluidjes ook. Ja, dat is een beetje. Ik heb heel veel van die nummers op deze plaats. Dan heb ik eerst zelf thuis zitten demoen, gewoon op de computer. Ja, en dan moet je toch een beetje opleuken. En ik ben dan de lulligste. Ik hou heel veel van die, weet je wel, van die jaren 50 en 60 novelty plaatjes. Waar ze dan allemaal, weet je wel, de Flying Purple People. De Man Eating Flying Purple People, weet ik veel. Purple People Eater, u gaat niet, de Flying. Het was de One Horned One Eyed Flying Purple People Eater. En met rare hoge stemmetjes en zo. En ik vind ook, ik hou heel erg van die, ik ben niet zo'n ska-fan, maar al die belachelijk irritante, maar fantastisch catchy achtergrondzangetjes van Doe Maar, is ook zo'n ding. Dat je denkt, dit is echt te lullig voor woorden, maar het werkt heel goed. En als je dat had, dat plak dan een beetje in mijn demo's, dan denk je later, moet ik dat weghalen? En dan denk ik, nee, want ik vind het leuk en de mensen doen het er maar mee. Hoort bij jou, heel goed. Ben op een feestje van een vriend, jouw broer. Het is alles zes en eigen oud op de vloer. Jij geeft een fles door, zegt een Frans Santé. Ja, bij de slijt en rij krijg jij die vodka eens mee. Stout, stout, stout. Je bent stout, stout, stout. Je bent stout, stout, stout. Ja, wat ben jij stout. Ha, wat ben jij lekker stout. Je kijkt me aan bij top onder de lip. Daar heb je vast voor een videoclip. Je wil een peukje ruilen voor een kus. Samen versta ik poes te zoenen met mijn beste poes zusje. Stout, stout, stout. Je bent stout, stout, stout. Stout, stout, stout. Nou, wat ben jij stout. Wat ben jij lekker stout. Je trekt me achter je aan. Op de trap op nu bij de vader heen gaan. Je bloes een kamer en je bloes een bed. Je zit dat peukje naar de seks. Is de lekkerste sigaret. Stout, stout, stout. Je bent stout, stout, stout. Je bent stout, stout, stout. Oh, wat ben jij stout. Oh, wat ben jij lekker. Stout, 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 stout. Je bent stout, stout, stout. Je bent stout, stout, stout. Oh, wat ben jij stout. Wat ben jij lekker. Of je bent bijna net zo stout als Freek Struis. Freek Struis op de stout solo gitaar. Of je bent net zo stout als Ruben Drent. Of zijn stoute orgeltje en op zijn stoute gitaartje. Met zijn stoute mondje of zijn stoute trompetje, Ruben Drent. Of je bent net zo stout als de stout bij Stones. Zijn stoutste groep op zijn stoute drumstelletje. Ja, stout bij Stones. Of je bent net zo stout als Jim Ramers, hij heeft de grootste van ons allemaal. De stoute Jim Ramers op zijn stoute wasje. Ja,
leuk, maar wel stout om niet te mogen spelen. Maar de stoute heeft 6 en de stoute Jan Del Augusto. Lekker stout. Dank u.